Welkom, selamat datang bij een nieuwe editie van Beta di Sini. Live vanuit Studio Voorhoeven hier in Hilversum. En dit is de derde editie. En de eerste twee edities stonden in het teken van 70 jaar Molukkers in Nederland, de aankomst. En de tweede editie stond in het teken van makerschap, ondernemerschap. En nu gaan we het hebben over iets wat de Molukse gemeenschap en hopelijk ook daarbuiten verbindt. We gaan het hebben over muziek. En als er iets is waar de Molukse gemeenschap een beetje bekend om staat, is natuurlijk muziek. We hebben hier een band bij. En misschien dat de band... Mag ik misschien even wat van jullie horen? Cool. De band, daar ga je later sowieso meer van horen. Voor vandaag hebben we connecties. We leggen de verbinding tussen Nederland, Indonesië, waar dan ook. We gaan connectie maken met Ambon, met Jakarta. En natuurlijk ook gewoon hier in Nederland gaan we artiesten onder de loep leggen. En hoe dat eruit komt te zien, dat gaan we de komende 2 uur beleven. Hier, Beta di Sini. Ik ben hier, selamat datang. We openen natuurlijk met muziek. Itu katong penggunung tanah, bukan orang punya. Anak Maluku bukan mata, kas tunjuk dunia. Dari selatan sampai utara, Tomahasa Nusa, Upu Ina, Upu Ama, Toma maju sama-sama. Tomahasa Nusa, sama-sama senang, sama-sama susah. Kalau ale rasa, beta jua rasa. Show Tomahasa Nusa, Tomahasa Nusa, sama-sama senang, sama-sama susah. Kalau ale rasa, beta jua rasa. Show mama. Goedemiddag allemaal, selamat siang. Selamat siang. En natuurlijk voor iedereen aan de andere kant van de oceaan. Goedenavond, selamat malam. Selamat malam. Welkom. Wat een prachtig, mooi, warm begin was dat. Ja, echt. We hebben zojuist mogen luisteren naar en kijken naar een prachtig optreden van Alles Tita met het nummer Tomahasa Nusa vanuit Jakarta. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind dat echt zo mooi. Akoestisch gitaar, zingen, doet me ook heel erg denken aan mijn familie. Er was altijd wel een gitaar aanwezig. Ooms en tantes zingen met elkaar, Ja. Heerlijk. Heb jij het ook, Jesse? Ja, dat heb ik ook. Ik moet dan, als ik denk aan muziek en Maluku, dan moet ik altijd denken aan vroeger. Dat ik met mijn vader ging ik dan naar familie toe in de auto. En dan haalde mijn moeder de cassettebandjes tevoorschijn met Lagu Lagu erop. En die moesten dan heel de weg worden beluisterd, terwijl ik eigenlijk top 40 wilde luisteren. Oh. Maar hoe ik er toen van baalde, geniet ik er nu van. En laat dat ook meteen het thema zijn van deze editie van Beta di Sini. En dat is Ik Geniet. Dus welkom bij deze editie, derde editie van Beta di Sini. Een collaboratie tussen Museum Maluku en Tifa Magazine, waarmee we meteen de internationale Molukse community bereiken. We gaan naar 7 verschillende locaties, van Ambon naar Jakarta, van Rotterdam naar Den Haag. En we hebben onder andere aan tafel Jessica Manuputi, Joshua Timisela, Benji Vlijt, Onna Heterua, Vento en Putri. Ik ben Gerson Noordmagoen. En ik ben Talita Angmarmasse en samen presenteren wij Beta di Sini. Vandaag dus een programma met als thema Ik Geniet. En genieten doen we met veel muziek, entertainment en natuurlijk niet te vergeten, net zoals bij de vorige edities, eten. Dat kan namelijk ook niet anders, want bij ons is er altijd muziek en eten. Gerson, met wie heb jij het genoegen? Nou, ik sta hier met Dean Janel Umarella, zo spreek je nou goed uit, hè? Ja, klopt. Ja.
Dien, jij bent ondernemer in kids fashion, in de zorg. Je werkt ook nog voor Tifa Magazine. Je hebt een heleboel petten op, maar vandaag ga je iets lekkers voor ons maken. Ja. Kan je er iets meer over vertellen? Nou ja, vandaag is het voelt als een feest. Ja, dat is En, zeker. Bij ons geen eten, geen feest. Dus, ja, maar het thema is ik geniet. Ja. Nou ja, ik geniet als iedereen mee geniet. Ja. Dus ja, ik heb me laten inspireren door Makan Petita, dus Molukse picknick. Molukse Picnic. Ja. Dat we dan met z'n allen eigenlijk gewoon... Het ziet er het is echt... mooi weer vandaag. Ja, het zit mooi, ja, zeker. Het ziet er echt al heerlijk uit. Ja. We komen later in de aflevering nog terug. Ja. En dan gaan we dit allemaal proeven natuurlijk. Ja? Talita? Ja, speciaal voor ons neemt onze collega Angela Timisela jullie mee terug in de tijd. Naar de jaren 50, 60, 70 en 80. Want ook in die tijd waren er belangrijke Molukse pioniers in Nederland op muzikaal gebied. We gaan naar Alphen aan de Rijn. Kijk maar mee. Hi, mijn naam is Angela Timisela en ik neem jullie mee in de tijdlijn van de afgelopen 70 jaar met betrekking tot de belangrijkste Molukse artiesten uit de popmuziek. Met deze tijdlijn laat ik zien hoe onze eigen artiesten een belangrijke invloed hebben gehad op de muziekindustrie. En leg ik jullie uit hoe sommigen eerst in Nederland en daarna zelfs in het buitenland succesvol werden. De muziekstroming vanuit Hawaii was in de jaren 20 van de vorige eeuw overgewaaid naar de Molukken en werd mateloos populair in het voormalig Nederlands-Indië. De grote legende is de Molukker George de Vretes, ofwel de King of Hawaiian Guitar. George is geboren uit het huwelijk van knil-militair Anton Balthasar de Vretes en Carolina Tersema. In 1936 won de Vretes met de Hawaiian Little Boys geen eerste prijs, maar een aanmoedigingsprijs. Dit op een Hawaiian concours in Batavia. Hij was toen net nog iets te jong, hij was namelijk pas 14 jaar. Maar een opkomend talent, dat was hij zeker. Een andere legendarische stielgitarist is Bing Lewakabesi uit Ambon. Deze legende vormt de bron van een belangrijk deel van het muzikale leven op de Molukken. We blikken even terug op het jaar 1951, precies 70 jaar geleden. Toen kwam de grote groep Molukse knil-militairen met hun gezinnen naar Nederland. En onder hen bevond zich ook gitarist Rudy Wairata. Geboren in Ternate, die met zijn groep de Meneamuria Minstrels en later ook met de Amboina Serenaders al snel populair werd. Samen met hem was ook Minglui Lima verantwoordelijk voor de promotie van Hawaiian muziek en zo ook de later Portugese stijl van het muziekgenre in Nederland genaamd Krongchong. De belangstelling voor Hawaii muziek verdween begin jaren 60, maar de invloed van legendes als George de Vretes was uiteindelijk enorm op de zogenaamde indie-rockmuzikanten. Dan gaan we door naar de jaren 70 en 80. Masada werd toen opgericht door zanger Johnny Manuhutu. De band scoorde in de jaren 70 en 80 van de 20e eeuw hits als Latin Dance, Arumbai en Sayangi. Zij werden de Molukse iconen en waren een muzikale spreekbuis op het grote scherm voor de Molukse gemeenschap in Nederland. In dezelfde periode werd ook Daniel Sahuleka in Nederland succesvol. Zijn liederen bleven uiteindelijk jaren later nog steeds onverminderd populair in Indonesië. Hij werd zelfs tot ereburger van Jakarta benoemd. Ook ontving hij de muziekonderscheiding van de PAPRI, de Indonesische Associatie van Artiesten, Componisten en Arrangeurs. Met zangers en zangeressen die tijd als Aisla Walata, Julia Loco, Justine Pelmelay, Francis Parr en Jimmy Bel Martin gaven zijn Molukse artiesten in Nederland in die tijd een gezicht. Straks vertel ik jullie meer over de pioniers in de jaren 90. Zoals Angela liet zien in haar tijdlijn is de Molukse muzikant, artiest goed vertegenwoordigd op muzikaal gebied. Bij ons nu aan tafel aangeschoven Jessica Manaputi en Benjamin Vlijt. Benji, welkom allebei. Welkom. Fijn dat jullie er zijn. Fijn dat we er mogen zijn. Ja, zeker. Jessica, om met jou te beginnen. Jij bent al een aantal jaren bezig in de muziek als zangeres. En, mensen kunnen jou kennen van je eerste album Toma. En nu weet ik dat jij graag mensen wilt raken met lagu-lagu, ofwel Molukse traditionele liederen. Ja. Kun je daar eens wat meer over vertellen? Ja, eigenlijk, ik heb natuurlijk heel veel met mijn familie de lagu-lagu gespeeld vroeger. Mijn opa was een muzikant, opa Piet Loppies, hij was violist. Dus wij speelden vanaf kleins aan moesten we die liedjes spelen met mijn moeder en met opa en zo. En op een gegeven moment ben ik er eigenlijk een beetje vanaf gegaan. Ik dacht van, weer lagu-lagu, weet je wel. Maar een paar jaar geleden hebben die liedjes mij eigenlijk weer gepakt of zo. En
ja, waarom wil ik mensen hiermee raken? Omdat het ten eerste gewoon super mooie muziek is, denk ik. En ook in alle eenvoud, simpele harmonieën, maar echt, je hoort echt de melancholie en de heimwee in de melodieën. En ja, ik denk dat de wereld nog mooier kan worden als meer mensen Lagu Lagu horen, toch? Ja, zeker. Dat denk ik, want het is gewoon een soort van een warm bad of een lekkere warme deken of zo, weet je wel? Zo voelt het. Zo zie ik het in ieder geval. Heel herkenbaar ook, ja. Ja, en ik heb ook, als ik dan een tijdje niet heb gespeeld, dan pak ik de uke en dan ga ik spelen en dan is het gewoon een soort van instant happiness. En denk ik, oh ja, heerlijk. Misschien ook wel leuk om te vertellen, want Jessica en ik, wij kennen elkaar al een aantal jaren. Heel vaak met elkaar op het podium gestaan. Ja. En ik heb het eigenlijk best wel van dichtbij mee mogen maken, want ik heb mee mogen werken op jouw tweede album. Yes. En het is mooi om te zien hoe jij traditionele nummers in een nieuw jasje steekt, zeg maar. En dan toch oersound behoudt. Het is wel leuk, want tijdens het opnemen van een van de liederen had jij het over je oma. Je vertelde over je oma. Ja, Kun je daar iets meer over vertellen? Ja. Je kindertijd en wat heeft zij voor jou betekend? Ja, nou ja, ik vertelde net al over mijn opa, opa Piet Loppies. Hij was getrouwd met mijn oma Soes. Dus opa was eigenlijk een beetje de star van de family. Hij had een kuif en een getekend snorretje, wit pak. En hij was echt helemaal de ster. En oma, die zong niet per se. Maar zij was wel in de familie ook wel de gangmaker. Ze had gewoon superveel humor. Ze had altijd verhalen aan de kleinkinderen. En zij zong altijd... En één liedje was echt van haar, Manga Mudamanis. En dan, ja, ze was best wel een grote vrouw, gemoe, weet je wel. En dan kwam ze altijd zo, hè. Manga. Gewoon, ja, ik weet niet, het is gewoon... ja, heel vrolijk. Mooi, heel vrolijk. En ja, we hebben het zelfs ook op haar uitvaart gezongen om de kist. Want ja, het liedje hoorde gewoon bij haar. Dus, maar dat hebben we ook opgenomen. Ja, inderdaad. Komt ook op de plaat. Ja. Mooi. Mooi. Ja. En aan de andere kant, Benjamin Vlijt, Benji, toch? Yes. Noem ik je. Ja, waar gaan we beginnen? Ik noem Arnhems Gewijs. Jij bent bijvoorbeeld, jaren 90, jij bent ook al super lang bezig in de muziek. Je bent begonnen als danser. Ja. Van danser, Arnhems Gewijs, bakermat van de Nederlandstalige Nederlandstalige R&B. En nu 2021. Neem ons even mee. Begon als danser, 13-jarig jongetje, meegaand, stiekem met de broers. Stiekem. Goed dan. Bejallen, stiekem, weet je wel, leuk. Met hun mee en altijd naar hun opkijkend. Om te beginnen natuurlijk vanuit huis al, hè? Ja. Muziek, Ja. krontjong, zingen, feestjes. Wie gaat er spelen? Broer, neef, oom, tante. En we gaan spelen met z'n allen. Danser geweest. Ja, eigenlijk heel veel daarmee gedaan. Ja, de DMC's waren toen heel erg bekend met de scratch-kampioenschappen. Was ik als danser, ging ik daarmee. Veel grote artiesten toen al ontmoet. En toen werd eigenlijk Arnhems Gewijs geformeerd. Voor Arnhems Gewijs hadden we eigenlijk al een soort groepje. Tree and Hardway waren een paar bekende jongens die nu later ook veel furore hebben gemaakt. Kenny B en Benaisa. Die waren eerst in Suriname hartstikke groot. En met Benaisa heb ik heel veel al gedaan. Toen hadden we al wat groepen. En toen werd Arnhems Gewijs eigenlijk gevormd. We hadden nog een zanger nodig. Toen kwam natuurlijk Lloyd. Ja. En de rapper, dat was echt een soort secret weapon was hij. Hij was echt bekend als rapper. Als hij kwam, kijk maar uit, Steppy. Ja. Nou, en ik natuurlijk als podiumbeest. Op het podium, zeker. Maar dan zeg je, die overgang van danser naar Arnhems Gewijs... Nu laat je blijken alsof het heel soepel is gegaan, maar ik... Nee, wat belangrijk is om te weten is... Het is heel erg hard vechten. Ja. Een stukje geluk is ook belangrijk. Ja. Doorzettingsvermogen. Het wordt je nooit in de schoot geworpen. Nee. Tegenwoordig is alles een stuk makkelijker. Dus de gedragingen tegenwoordig zijn ook makkelijker. Oh, noem eens een voorbeeld. Nou, als je gewoon... Kijk, de jeugd... Ik loof ze voor wat ze doen. Ze doen echt zulke goede dingen. Maar... Heb je wel eens stadions gevuld? Ja. Dat is een heel ander verhaal. Ja. Kijk, wij hebben stadions gevuld. En niet alleen maar onder onze Molukse gemeenschappen. Nee.
Nee, het was gemalleerd. Alle rassen luisterden naar onze muziek. Er zijn, om het maar te zeggen, je hebt ook Champions League. Ja. En daar zijn gewoon de verschillen in. En door hard te werken. En niet omdat je een keertje valt. Ja, juist, want je mag... Weer door. Niet doorgaan. Ja. Een muzikant is Jessica is een muzikant. Ja. Zij maakt muziek voor haarzelf. Jij bent een muzikant. Wij maken muziek omdat wij van muziek houden. We breathe it. Ja. Weet je? En wij als Molukkers zijn sowieso al muzikanten. Maar we zijn vaak te... Hoe zeg je dat? Herken je dat ook, Jessica? Het harde werken. En, het gaat natuurlijk... Het is niet altijd even makkelijk ook, de wereld van entertainment. Nee, je moet zeker je moet doorzetten en je moet... Veel tegenslagen ook, en dat vergeet men. Ja, ik denk ook je mentale gesteldheid daarin, zeg maar. Dat is volgens mij zelfvertrouwen, vertrouwen dat je het kan. En je Dat niet is laten het. afleiden wat andere mensen tegen je zeggen. Dat is wat ik eigenlijk wilde zeggen ook van... Dat is wat wij Molukkers toch wel hebben. Weet je, is gauw van, laat maar iemand anders doen, weet je wel? Ja, ik kan wel spelen, maar... Beetje bescheiden. Bescheidenheid. Ja. Terwijl ik eigenlijk echt naar onze mensen wil zeggen van... Hé, Tonjago, wij zijn echt goed. Mooie Weet je? boodschap. En als je kijkt naar... Kijk, het is niet 70 jaar dat wij hier... Wij zijn heel belangrijk ook in de music scene in Nederland geweest. We hebben furoren gemaakt over de wereld. Kijk naar Kim. Kijk naar Masada. Kijk naar al onze voorgangers. Wat ik hier eigenlijk mee wil zeggen is... Kijk naar je ouderen. We hebben altijd... Onze roots is dat wij respect moeten blijven houden voor onze ouderen. Ja. En helaas moet ik zeggen dat ik dat soms wel een beetje mis. En dat vind ik jammer. De jeugd van tegenwoordig, ik weet dat we in Nederland wonen... maar onze roots is respect naar je ouderen. En dat zie je ook in Indonesië. En waar mis je dat dan? Nou ja, kijk, daar is het meteen als je kan doen, dan kaka, gelijk. Hé, kaka. Ja. Alleen daar al, dat kleine stukje al, zegt al... Qua respect bedoel je? Dat is mooi. Ja. Ja. Mooi. Ja. Mooi. Ja, sowieso mooi om jullie beide verhalen te horen. Individuele verhalen en de boodschap ook die je eigenlijk nu meegeeft. Ook met name voor de jongeren. Dan gaan we nu naar Papua, want vanuit de stad Merauke is er ook iemand die graag een boodschap wil meegeven. We gaan naar de producer Anak Complex. Dat is zijn artiestennaam. Hij heet Mario Jamlean, een jonge Molukse producer met roots in Maluku Tenggara. Hij is de man achter de grote hits van onder andere Onna Hetarua. En Onna die gaan wij Die is zo meteen ook. Ja. straks live in de uitzending ook zien en horen. Maar speciaal voor ons heeft Anak Complex dus een boodschap ingesproken. Kijk maar mee. Perkenalkan, nama saya Mario Jamlean. Kalau dalam genre biasanya banyak yang minta lagu acara sih, tapi ada juga sih yang minta lagu mellow. Kalau pesan-pesan saya untuk produser-produser dan artis-artis dari Maluku yang di Belanda, ya lagu daerah tuh itu harus kita keluarkan gitu. Single-single terbarunya untuk bawa-bawa nama Maluku begitu. Ya intinya kita kerjasama dengan baik, itu pasti proyeknya juga keluar akan baik. Sa Jojo, kennen we allemaal toch? Ja. Mooi, we hoorden Sa Jojo van de legendarische Black Brothers. We hebben het er al over gehad, hè? We hebben het ook gezien nu, met jou erover gehad. Ik denk dat Mario gaf een mooie boodschap mee om de lokale muziek te laten horen, om te verenigen. Dat is ook een beetje wat je bedoelt, Benji. Verenigen. Jessica, zijn boodschap, lokale muziek laten horen. Kom ik ook even bij jou terug. Vooral je eerste album, Tomma, hè? Traditionele Lagu Lagu. Het zijn ook wel authentieke nummers, liederen. Nu leek het ons ook wel leuk. Zou jij een liedje van je eerste album kunnen spelen? Je ukulele meegenomen? Zeker, ja. Mooi.
Kijk. En welk lied ga je spelen? Ik ga spelen Waktu di Pangkuan Ibu. Ja, mooi. Waktu di pangkuan ibu rasa ayune lenggang ke kiri, lenggang ke kanan, sio ale. Rasa mengantuk, minta tidur di pangku ibuku, mata memborong, dengarlah ibu menyanyi buju-buju. Sudah besar tegen soldadu badanku, jadilah tercerai berapa tahun. Sio ale dari ibuku, bapakku, saudara yang ku cintai. Sio putus tanjung, langgar lautan, sampailah di tanah orangnya. Biar dipukul, dirantai, terlupa pangkuan ibuku. Biar dipukul, dirantai, terlupa pangkuan ibuku. Dankjewel, Jessica. Ja, dit is ook zo mooi, Jessica, om te zien. Soms heb je ook niet meer nodig. Stem, ukulele doet me heel erg denken aan mijn tante. Mijn tante die ook altijd ukulele speelde en zingen. Prachtig. Ja, echt supermooi. Ik Ja. zei het net ook al. Echt, ja, ik word er steeds als ik je hoor, word ik door geraakt. Ja, Dankjewel. Heel mooi. Ja, dan nu rechtstreeks onze eerste live verbinding met Maluku Ambon. Zangeres Putri en producer Vento. Hi, welcome. Hallo. Hi. Bagaimana? Apa kabar? Sehat selalu, mantap. Great, thank you so much. Okay, Putri, we have a question for you. You were recently interviewed by the Australian news channel ABC News, right? About the potential to promote Ambon as a music city of UNESCO as a tourist attraction. UNESCO is an organization that protects the world's heritage. Can you tell us more about that? Okay, before I answer the question, I want to say thank you so much for Tifa Magazine and also Museum Maluku for always helping promote us as Anak Muda Maluku. And as we all know, Ambon has a lot of potential to be promoted to the world. Not only the beauty of nature and the sea, but Ambon is also known as the city of music because most Ambonese people can sing, right? Yes. And I'm very proud to be able to say that to the world in an interview with ABC News Australia. Okay, thank you. And Vento, a question for you. If we talk about music genres, what genre do you think is currently the most popular in Eastern Indonesia, like Maluku? Beta kira semua sangat merata dalam hal lagu dan musik ya. Dari NTT, Papua, Maluku. Bagi beta sebagai produser selalu menampilkan sesuatu yang terbaik untuk Maluku. Dan menurut pandangan beta, katong pemusik Maluku ini sangat maju. Hal itu terbukti karena katong punya musik itu dinikmati sampai ke seluruh dunia. Kenapa beta bilang begitu? Karena di channel YouTube beta, setiap lagu-lagu yang keluar itu ada komen-komen dari seluruh dunia.
Dari seluruh dunia komen-komen di setiap lagu-lagu Ambon dan mereka bilang bahwa lagu Maluku sangat top dan bagus. Okay, Hey, thank you. And is there something you would like to share with our viewers? Some last thing? Yes. Yes? We hope all of as Moluccas people, whatever we all can always support each other, like our motto, potong di kuku, rasa di daging, Yes. so that the whole world know Maluku is the beautiful land, a beautiful piece, Pelagandong, laing sayang laing, laing lia laing. Yeah. Bagus. Thank you Thank so you. much. It was Thank great. you. It was great having you here. Lots of success with your music and your career. God bless. Thank you so much. bless you. Thank you. Bye. Thank you. Goed, dan gaan we nu van Maluku weer terug naar Nederland. Ik zei het al aan het begin van de show. Vandaag genieten we met veel muziek, eten straks en entertainment. En als we het hebben over entertainment, ja, dan mag deze geweldige artiest, deze entertainer, de grappigste Molukker van Nederland natuurlijk niet ontbreken. Dan hebben we het over Joshua Timisela. Dank jullie wel. Ik heb speciaal voor vandaag een gedicht geschreven. En het gedicht heet Kacoheid en Liefde. Potong di kuku, rasa di rambut. Ale rasa, ale basa. Lain sayang lain and me, myself and I. En so niet makan thai. Bangsa Maluku bangun berdiri asal jangan menyanyi kiri-kiri. Bakurung di tempat tidur, bau busu, bau honar, bau kele, bau hosi, tatiru tasala, tambah emosi. Hey. Zei een tante tegen mij. Heb je al gegeten, jong? Ik zeg, heb je tegen mij? Ze zegt, jangan kurang ajar anak cuki mij. Ik zeg, doe je eens even lekker rustig, man. Doe je eens even blij. Tante ini memang kepala batu. Bagoyang kepala awas sampai konde jatuh. Dari itu, tante, generasi ini paling bahaya. Katong berapi-api, orang Seranang bilang faya. Dus, santai tante, katong tetap tinggal enjoy. Yang penting katong happy. Katong selalu menyanyi, hidup itu santai. Oh, dat is niet mijn tekst. Maar van Rafa en Nani. Masa biarpun hidup sudah jadi begini, dari itu om-om dan tante-tante bet hargakan kamu. Maar werk ons niet tegen, anders wordt mijn hoofd moe. De een die kan goed leren, de andere schrijft een beat. De ene werkt samen met Justin Bieber, er is bijna niemand die dat ziet. We kunnen blijven schreeuwen en janken om onze opa's, maar de meesten die zijn dood en zijn bij onze oma's. Onze ouders worden oud, mama die is al weg. Dus als je kansen nu niet pakt, heb je dikke vette pech. Ik ga niet op je wachten, je moet het zelf doen. We zijn hier met z'n allen, laten we gaan voor die miljoen. Streams op Spotify, knallend, maju troes. Trap alle fucking deuren in en doorbreek alle taboes. Wees lief voor je ouders en eet je eten op. Maak van een mug geen olifant. Beta di sini, de grappigste Molukker van Nederland. Terima kasih. Sada. Ja, ga lekker zitten. Kom er lekker bij. Zo. Joshua, Ja. welkom. Terima kasih, dank jullie wel. Oh, mijn tape, ja? Ja? Sticker. Yes. Ja, leuk. Ja, Zeker. Oh. prachtig hier. Dankjewel. Zoals velen van ons al weten, ben jij de grappigste Molukker van Nederland. Ja. En ik wist dat natuurlijk al veel eerder, want Ja. wij gaan Way back. 2007, 7. 8, 7. We worden oud. Nee hè, forever young. Forever young. Forever Maar ik weet nog goed, eerste de auditie van Wijster, 5000. Hoeveel Molukkers deden auditie? Ongeveer tussen de 5000 en 5 miljoen ongeveer. Auditie. En wij twee waren Wij toch tweeën kregen te horen, wat kregen we te horen daar? dat wij gewoon werden aangenomen. Ja. Dat wij die rollen kregen. Wij kregen die rollen. Dus Maar wij waren al goed. En we waren blij hè. En hebben we gewoon Tom Batteria, die auto weet al. Ja, dat maar weet ik ook nog, ja. Dat is echt prachtig. Maar ja, goed. Dus je bent van film naar theater. Klopt. En nu dit? En nu dit, ja. En Theater is echt mijn ding. Ik heb verschillende kunstvormen gedaan. Popacademie, theatervormgeving, kunstacademie. Ja. En uiteindelijk ook films gemaakt. Ja. En uiteindelijk kwam ik uit op theater. En toen dacht ik, ja, dit is gewoon echt mijn ding. Dit is de enige kunstvorm waarvan ik zeker weet dat ik dat echt kan. Ja. Nee, laten we, voordat je verder gaat, laten we er eerst even naar gaan kijken. Oh ja, oké. Ja, dat mag.
En als je een jaar of 8 bent en je gaat dan die gitaar pakken. Die gitaar die roept jou, hè. Als Molukkers zijn, die gitaar roept jou. Jij gaat naar de gitaar zegt, hoi, Marie. En dan kennen ze die tekst ook nog niet eens uit hun hoofd. Jij zingt die liedjes 100 jaar. Nog steeds met die papier. Met die lessenaar. Sweet. Inspiration. Yeah. Maar we doen vaak Molukkers vaak, dan gaan ze zingen. Maar dan weten ze niet de hele tekst. Toch? Alleen de eerste zin, toch? Dan gaan ze zo heel stoer... Say that I love you. Na, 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 from you. Hij is echt goed, hè? Hij is supergoed. Je hebt wel echt superveel succes in het theater. Wat is je geheim? Mijn geheim is, je moet gewoon doen wat je leuk vindt. Voorheen zei ik altijd, doe wat met je talent. Maar de ene komt als het talent als die 5 is en de andere als die 40 is. Dus ik vind dat je moet beginnen met, doe vooral wat je echt leuk vindt. En als je het echt leuk vindt om te doen, om dat gewoon door te zetten. En dat is eigenlijk, zo ben ik eigenlijk in de theaterwereld gekomen. Omdat ik wist, overal waar ik kwam, moesten mensen om mij lachen. Jij moet ook altijd om mij lachen, toch? Nee. Ja, altijd. Ja. Maar als je dat weet, ja. Als mensen de hele tijd om mij moeten lachen, ja, dan kan ik daar ook gewoon toch mijn brood mee verdienen. Waarom niet? Ja, en dat is eigenlijk mijn visie. Doe vooral wat je leuk vindt, ja. En wat kan je dan meegeven aan de beginnende Joshua Timisela's? Om eerst al mijn dvd's te kopen. en dan bestuderen. Nee, wat ik kan meegeven is, probeer echt zoveel mogelijk dingen te doen en te ontdekken. Ja. Dat is echt zo belangrijk. Ik zal een heel kort verhaal vertellen. Elke woensdag en zaterdag ga ik naar de markt. En dan ga ik met mensen random praten en dan ga ik mijn grappen testen. Of het wat wordt. Random mensen? Random mensen ga ik gewoon, maar nu kom ik zo vaak. Iedereen kent mij nou al daar. Volgende markt. Okay. Ja, maar dat is eigenlijk, wat je moet doen is gewoon zoveel mogelijk ontdekken. Ja. Ja. En wees gewoon nieuwsgierig en volhardend. Hè? Dus je moet wel gewoon niet opgeven. En go with the flow. Gewoon gaan. Gewoon gaan, ja. Mooi, inspirerend. Dank u. En, dank je wel. Even een bruggetje. Weet je nog in de jaren 90 al die pestapestas die we hadden? Ja. Al die bandjes? Ja. Talita heeft daar een lijstje van. Zeker heb ik een lijstje. Ik noem maar even een aantal, hè? Ja. Okay. Zware Maluku Band. Ja. De bandjes op de LP Molukke Mood. Lady Soul, Impulse, Vocal, Gazoo, Something Fresh. House TD Band. House TD Band, ja. Boeboer M. Ja. Silakan. Genesee. Danjil and Friends. Ja. Bad Habit. Ja. Ja, dan hebben we het natuurlijk over Molukse bandjes die belangrijk onderdeel zijn geweest. Echt een belangrijk onderdeel zijn geweest op pesta's, feesten, bruiloften. Ja, hè? zeker weten. Nu we het dan toch over de jaren 90 hebben. Ja. Angela Timisela neemt ons nu mee naar de jaren 90. Let's go. House-legende uit Nederland. Ik heb hier voor jullie JD Robin Albers. Robin Albers Watimena alias JD behoort tot het rijtje van de artiesten uit Nederland die een grote hit scoorden in Amerika. JD is de man achter de hits Plastic Dreams en Fiesta van de Sun Club. Plastic Dreams wordt nog steeds beschouwd als een van de klassiekers van de housemuziek. Dan hebben we Kim Sasaboni. Zegt deze naam jullie wat? Kleine tip. Hey, we're going to Ibiza. Precies, de Venga Boys. In Nederland de succesvolste popgroep aller tijden. Met meer dan 20 multiplatina hits wereldwijd in de jaren 90 mogen we Kim Sasaboni wel één van de succesvolste Molukse artiesten noemen. Ook Benji mogen we niet vergeten. Hij is een van de grondleggers van de Nederlandstalige R&B en onderdeel van één van de populairste muziekgroepen die Nederland ooit heeft gekend. Arnhems Gewijs. We gaan dan verder met onze millennials. Wie is wie en wie doet wat? Want ook de afgelopen 21 jaar hebben onze artiesten niet stilgezeten. We zijn alweer aangekomen bij de laatste tijdlijn. In deze tijdlijn richten we ons op de jaren 2000 tot heden. Molukkers worden door velen beschouwd als talentvolle muzikale alleskunners. Van het bespelen van muziekinstrumenten tot aan moderne elektronische muziek. We hebben in de loop der jaren vele talentvolle artiesten en muzikanten voortgebracht. Naast gevoel hebben ze ook de kennis van het vak
en creativiteit die tot ver in de toekomst van verschillende genres reikt, zowel nationaal als internationaal. MC en DJ Lady B en percussionist Jethro Ancotta, als DJ onder de naam bekend Otis Heads, zijn legendes in het uitgaansleven die een beetje in dezelfde tijd opkwamen. Van club tot club en van festivals tot aan tours, hun namen stonden op de grootste festivals en feesten in Nederland als een van de headliners. Platenbaas en rapper Jiggy J, oftewel Vincent Patti, die directeur is van 2 platenlabels, is uitgegroeid tot een ware baas binnen de Nederlandse hip-hop scene. Een wijs man zei me ooit, neem je tijd. Jim Taihutu, die tevens bekend is als filmregisseur, is onder zijn artiestennaam Jim Aasgier actief als DJ en producer voor Yellowclaw. Hun muziek is een mix van trap, hip-hop, dubstep en hardstyle. Met Yellowclaw scoorde hij hit na hit en hoorde je de grootste hip-hop-artiesten van Nederland op hun tracks. Dan hebben we de beeldschone Shelina Manuhutu, momenteel werkzaam als DJ door de hele wereld. Voor haar carrière als DJ sierde Shelina de covers van de Dance Smash CD's en staat nu dus internationaal op de grootste evenementen als DJ. Zanger Vincenzo Tahapari mogen we ook niet vergeten. Dat is sowieso een van mijn favorieten. Wat een stem en wat een talent. Vincenzo werd bekend door zijn deelname aan The Voice of Holland in het jaar 2017. Zijn single Daily behaalde nummer 7 in de Nederlandse iTunes Top 100. Het mogen natuurlijk duidelijk zijn dat Ronnie Flex met een Molukse vader en een Surinaamse moeder tot de grootste artiesten van Nederland behoort. Het kan eigenlijk niet anders dat je ooit een van zijn nummers voorbij hebt horen komen. En dan nog onze top-producers. Wisten jullie dat de wereldberoemde sterren als Justin Bieber, David Guetta en Robbie Williams allemaal met Molukse producers hebben gewerkt? Nou, ik wist dat eerlijk gezegd nog niet. Hier komen ze. Als eerst wil ik DJ en producer Daniel Tuparia benoemen, ofwel Sesco. Hij heeft 2 Boema Awards gewonnen met het in 2017 uitgebrachte nummer To You. Een co-productie met Justin Bieber en David Guetta. Het nummer haalde zowel de Boema Award nationaal als internationaal binnen. Wie niet in het lijstje mag ontbreken is gitarist en producer Memlu Renjaan. Hij staat bekend om het nummer Parijs dat hij schreef met Kenny B, die 9 weken op nummer 1 in de Dutch chart stond. In 2016 kreeg ze een Edison voor het beste lied. Ook leverde hij zijn bijdrage aan Merry Christmas van Robbie Williams, Worry No More van Lil Yachty, Azukita van Steve Aoki, Daddy Yankee en Elvis Crespo. Dan hebben we ook nog Jimmy Huru, de man achter de producties voor onder andere de populaire groep onder de jeugd Broederliefde. Ook heeft hij onlangs een nummer 1 hit gescoord met de rapper Snelle en Maan, Blijven slapen. Kom ik nog thuis? Qua rap heeft hij met de meeste artiesten wel al samengewerkt. Van hem gaan we de komende tijd dus zeker meer horen. Zoals je hebt kunnen zien zijn onze artiesten succesvol in verschillende muziekstromingen. Daar mogen we echt met z'n allen super trots op zijn. Hopelijk heb ik jullie hier en daar wat nieuwe dingen kunnen meegeven en blijven jullie al deze mooie namen volgen. Mijn naam is Angela Timicela en ik hoop jullie de volgende keer weer te zien. Doei! Ja, en dan nu Benji. We zagen je net al voorbij komen. Ja. Maar nu Arnhemsgewijs, toch? Arnhemsgewijs. Wat ga je doen? We hebben een medley gemaakt met deze geweldige muzikanten. Wat eigenlijk wel leuk is om te vertellen hierover is... Dit is de eerste keer dat we gewoon samen staan. We hebben niet geoefend. We gaan gewoon spelen. Dus je gaat gewoon... We are real musician, you know. Oké. Dat is wat we doen. Lekker. Ga je gang. 4, 3, 2. Hey yo, als je deze kent, zing het mee. Ga nou niet weg, blijf nou gezellig hier. Ai, dansie, eet en drink een beetje bier. We hebben veel plezier. Met z'n allen, het is pas een uur of 4. Het feestje is begonnen, dans maar lekker mee, want dit is een bom. En je bronnen, die zeggen dat wij geen feestjes kunnen geven. Kom binnen, want dan kan je dan jou. Kom maar binnen, feestje gaat beginnen. Laat je gaan, blijf niet staan. Wij zijn in de huis, ja. Voel je lekker thuis, ja. Ik wil even een speciale shout-out geven aan mijn jongens die thuis zitten. Arnhemsgewijs kon helaas er niet bij zijn.
Dus ik moet het alleen doen. Lloyd, Steppy, Bayanik. Aanhemingsgewijs voor live. Ja. Wie had dat ooit gedacht dat het zo ver zou komen? Dat ik vannacht niet bij je kan zijn. Het doet me pijn zelfs in mijn dromen. Lig je bij mij, ik doe mijn ogen open. Ben ik alleen, ja jij zat in mijn hoofd. Nacht niet aan me, zij schat, ik blijf maar open. Ik mis jou, was je nou maar hier bij mij. In mijn armen voel ik mij zo vrij. Vrijdagnacht, toen ik op een van mijn matties had gewacht. In een blik zag ik je staan. Ik dacht, deze schatje kan ik niet laten gaan. Ik weet je liegt als een beest, mijn schat, mijn lief. Ik vrees dat ik nu begrijp waarom jij dit alles deed. Je mond oh zo rond, je komt mooi bol en breed. Maar ondanks alles weet ik zeker dat ik jou vergeet. Je fatsoes neem je als een man en dat is Veri. Nu zie je dat ik voorbij rij in mijn 5-serie. Je kijkt, je breekt je nek bijna, je bent nu te laat. Hoe je het draait of keert, mijn schatje was me al lang kwijt. Nu heb je spijt, je hebt me gebruikt, je hebt me gebruikt. Jij hebt mij gebruikt, je hebt me gebruikt. Je hebt me gebruikt. Ini saya pun lagu buat katong pun orang-orang semua di tanah Belanda, di tanah Maluku, di tanah mana-mana saja. Yo. Melihat keluar tingkap saya dari jauh, saya bisa melihat tanah ayah saya. Mari katong semua berganding baru. Secara dekat, adik kakak dengar satu dan lain waktu. Ya, tak berhenti tiap hidup terlalu singkat. Satu orang, satu hati, satu mama. Jangan lupa katong lahir di mana. Ingat orang punya bapa dan darah. Sudah berapa lama asaku menderita. Katong tak perlu minta dan bertanya. Tanah ayah saya rindu dari lama. Sama dengan gandongnya. If I can find a way to make you understand, open up your eyes and see it's our responsibility. Together we are so much stronger. You better take me for what I've got and believe in me. Satu orang, satu hati, satu mama. Jangan lupa katong lahir di mana. Ingat orang punya bapa dan darah. Sudah berapa lama asaku menderita. Katong tak perlu minta dan bertanya. Tanah ayah saya rindu dari lama. Sama dengan kantongnya. Sama dengan kantongnya. Sama dengan kantongnya. Tanah ayah saya rindu dari lama. Sama dengan gandongnya. Yes. Op steeds meer feesten in het oosten van Indonesië hoor je Molukse Maleis, Bahasa Ambon of Papua Maleis-talige Papua en NNT-muziek, ook al Lagu Timor genoemd. Muziek uit het oosten. De nieuwe generatie artiesten uit de Molukken nemen op dit moment met hun muziek de hitlijsten over. Die muziek begint nu over te waaien naar Nederland door artiesten als Rafa en Nani. Onze artiesten in de Molukken halen met hun nummers miljoenen streams op YouTube. Niet alleen in Indonesië is er veel belangstelling voor hun muziek. Van Indonesië tot Maleisië en Singapore zijn artiesten uit onze regio al jaren niet meer weg te denken op de muziekmarkt.
Molukse nummers waren eerder ook wel sporadisch erg populair, zoals in de jaren 80 en 90, met muziekalbums als Ambon Jazz Rock van Yopi Latour, Pop Amboina van Rutse Hanaya. En nu met de streamingdiensten op YouTube lijkt het er gewoon op dat het een blijvend succes is. Ja. En onze collega's op Ambon hebben een hele mooie reportage gemaakt vanuit de Skybar Swiss Hotel, de hotspot voor ondernemers en artiesten in Ambon. Ja. En ze zijn met elkaar in gesprek gegaan en hebben muziek gemaakt. De aankomende minuten gaan we vanuit Ambon City of Music luisteren naar onze sterren daar. Check it out. Pasir putih aluse Gunung dan kajo beta sing lupae Hola saudara semua, kata dari Tifa Magazine Maluku, masih dengan Beta Grizzly. Sekarang kata orang ada di talk show Museum Maluku collaborate with Tifa Magazine. Nah, saat ini Kata mau bahas tentang musik yang ada di Maluku di seluruh dunia lewat kacamata artis-artis kota Ambon maupun artis-artis yang ada di Belanda. Oke, sadap. Kakak sih jawab, Kak Bang. Apa yang paling istimewa menurut kakak berdua dari kancah musik yang ada di kota Ambon? Mungkin dari kakak Willy duluan. Oke, menurut beta yang istimewa dari Katuni Maluku dalam kancah musik ya, beta ambil patokan dari kenapa sampai Ambon yang udah jadi Ambon kota musik, karena ada dua pertimbangan tuh. Ambon jadi musik menjadi sarana perdamaian, dan yang kedua nih musik dalam orang Ambon tuh kayak anugerah gitu. Beta kasih contoh, bukan cuma kata-kata di sini. Kata duduk teman-teman, mau apapun tanpa latihan, saat kata nyanyi pasti sudah bisa baca suara tanpa latihan. Itu contoh paling simpel. Kenapa beta bilang bahwa yang istimewanya tuh karena Ambon musik buat orang Maluku tuh ada sesuatu anugerah gitu. Itu dari beta. Oke, kalau tadi kakak Willy dan kakak Beto pun maksud bahwa Ambon ini talenta yang kau dapat adalah anugerah. Sekarang beta mau tanya forum beta pun kakak cantik, kakak Una dan Mucakem. Apa yang bikin beda dengan lagu pop, lagu timur, lagu joget, dengan lagu dangdut menurut kakak? Menurut beta lagu pop Ambon sendiri itu mulai dari liriknya.
liriknya itu lebih banyak dari hati begitu. Jadi liriknya itu dalam. Terus kalau lagu dangdut sendiri, lagu Ambon itu lagu dangdutnya kan macam-macam. Jadi kalau lagu dangdut yang dangdut Melayu, melodinya saja bikin orang suka goyang. Baru melodi, belum lirik. Nah, liriknya juga itu bisa lirik patah hati tapi dibikin lagu dangdut. Satu hal yang luar biasa karena lagu galau dibikin lagu goyang. Jadi orang patah hati tapi dong sing sedih juga. 25 tahun terakhir nih kakak dorang ada sing kayak lagu-lagu yang menurut kakak dong lagu itu terkenal dan jadi kakak dong punya referensi nih, khususnya lagu Maluku ya. Katong bisa jawab dari bebas, siapa yang mau jawab duluan? Oke, kalau 25 tahun terakhir kita pikir bahwa yang mendominasi lagu-lagu yang bisa kata orang dengar dan tahu itu orang Ambon, misalnya kata orang sedikit ambil ke wilayah Eropa gitu ya, ada katumpung Om atau siapa ya, Om Daniel Sauleka ya, Don't Sleep Away siapa sih yang saya tahu? You make my world so colorful. Nah, itu lagu-lagu yang paling legend sekali gitu loh. Itu ada juga di Venga Boys, tahu? Venga Boys ada Usi Kim Sasabone. Wah, itu tajam tuh. Dari situ artinya dorang orang Ambon yang berjaya dan itu bisa jadi inspirasi for orang sampai sekarang. Jadi iya kadang-kadang sampai sekarang sampai oras nih kalau orang menyanyi kadang-kadang request Don't Sleep Away. Ya, kata bisa langsung bawakan. Jadi itu dorang itu yang masih yang bikin orang bangga gitu loh. Masih. Iya, masih. Oke. Bu Cakin? Ya, kalau beta sendiri referensinya itu mungkin beta ambil beta punya orang tua, kakak-kakak yang memang sudah mendahului katong untuk berkarya di dunia musik. Yang beta paling tertarik itu almarhum Bung Yopi Latul. Karena memang Bung Yopi itu pernah sama-sama dengan beta satu panggung, ada hal-hal yang baik yang selalu dukungan untuk katong generasi-generasi yang muda ini bagaimana bisa membawa Maluku dengan katong karya-karya ini lebih baik. Begitu juga kita dia katong kakak almarhum juga kakak Glenn paling memotivasi katong anak-anak muda di Ambon Maluku sini untuk bagaimana bisa musik-musik Maluku ini nasional bahkan internasional pun itu akan jadi inspirasi untuk ternyata bukan saja orang di luar itu katong kakak yang sudah punya mimpi bahwa katong juga harus pasar seperti yang kakak-kakak dong yang awal itu kasih pasar Maluku, katong generasi juga harus lebih dari kakak-kakak dong. Itu mungkin hal-hal saya yang jadi inspirasi. Kalau dari Bu Fresley sendiri? Kalau beta kan sabar kakak, perbedaan umur yang beta dan kakak kan jauh nih, jadi kalau ada yang beta kenal ada yang beta kenal. Jadi kalau bicara terinspirasi dari seorang pencipta lagu contoh toh, kalau beta tuh paling terinspirasi dengan kakak Kevin Sialatua. Karena memang beta lahirnya dapatnya kakak Kevin, itu gila parah sih kalau buat lagu itu kakak Kevin gila. Kalau untuk musik sampai di itu penyanyi beta Glenn kakak. Glenn. Terinspirasi sekali kalau Glenn. Musiknya, aransemennya, Dewa Kucakar itu memang parah gila. Beta punya pesan saya kok. Katong punya adik-adik, juga ketemu kakak-kakak yang musisi yang ada di Maluku, bahkan ada di luar sana. Mungkin for beta pun adik-adik, kalau intinya katong mau basar itu, kalau beta pun opa dan bilang for beta, kalau mau basar mesti akui orang pun kelebihan itu pertama. Kalau orang bagus harus bilang bagus. Karena yang tadi kakak Willy bilang itu betul. Karena katong pun ego saja, katong saya pernah mengakui orang itu bagus. Jadi kalau katong mau basar supaya katong bisa berkarya, katong Maluku ini bisa maju itu pertama ego buang, lalu harus akui kelebihan. For beta pun kakak yang di luar sana, kita mau bilang, mari jangan katong stop bernyanyi. Karena katong Maluku ini dikenal sebagai kota bernyanyi sepanjang hari. Oke, jadi tadi katong sudah story banyak dengan katong punya kakak-kakak dong, pelaku-pelaku musik di Maluku. Jadi memang yang tadi kakak-kakak dong sampaikan pesan-pesan itu bukan pelaku musik saja, siapa saja yang sementara berkarya tetap berkarya, karena memang yang bisa katong pegang itu bahwa semua ada akan waktu. Kalau Ale yang hari ini mungkin Ale besok, kalau Ale
besok juga masih ada lusa. Jadi for saudara semua tetap bangun Maluku. Jangan pernah stop. Lalu katong dari Tifa Magazine Maluku, stay terus. We hebben haar net al gezien in de reportage, we hebben haar gehoord. Onna Heterua vanuit Ambon. We gaan nu live verbinding met haar maken. Ja. Want zij is een samenwerking aangegaan met een Molukse band uit Nederland. Onna. Halo. Hallo, apa kabar? Baik, kakak. Great. Onna, you recently made a new song with Oceanics. Can you tell us more about that? Pertama, beta mau ucapkan danke banyak untuk kakak Ambowena yang sudah mengajak beta untuk join dalam kolaborasi ini. Lagu ini berjudul Karma, penciptanya Rio Yamlean. Itu orang, dia berasal dari Maluku Tenggara, tapi dia tinggalnya di Merauke. Dan lagu ini bercerita tentang laki-laki yang sudah punya nona, yang sudah punya pasangan, tapi menyukai nona yang lain. Jadi suka parlente untuk dia punya nona. Karmanya kan. Oke. Dan nonanya berharap satu waktu laki-laki itu bisa dapat karma. Jadi judulnya Karma. Great. Okay. And Onna, if there is a message that you want to share with the viewers, with everyone here in Holland, what would you like to say? Beta ingin bilang untuk penyanyi Maluku yang ada di Belanda ataupun yang ada di Maluku sendiri, bahwa mari ketong saling mendukung dalam karya, dan beta pun berharap semoga kolaborasi beta dengan kakak Ambowena dan Oceanics bisa menjadi batu loncatan untuk beta berkolaborasi dengan penyanyi Maluku yang ada di Belanda yang lainnya. Bagus. Oke. Kakak Benji contohnya. Nanti ketong kejar. Oke, Onna, thank you so much. Terima kasih banyak. Bye. Misschien ook wel goed om te vermelden dat het nummer inderdaad de samenwerking die is aangegaan met Oceanics, dat de clip uit gaat komen, maar het nummer is al te beluisteren op de streamingdiensten. Deezer, Spotify, dus check hun socials vooral en hou het in de gaten. Ja. En dan nu, hij kan niet meer over straat in Japan. Hij heeft duizenden streams op Spotify. We gaan kijken naar Jael. Ik ben begonnen met muziek. Papa en mama die hebben mij echt gewoon goed opgevoed met echt supergoeie muziek. Ja, soul, funk, hip-hop, R&B. Wie mij echt heel erg heeft geïnspireerd. Ik denk sowieso D'Angelo, dat is wel echt een van mijn grootste iconen. En mijn ooms en tantes kunnen allemaal mooi zingen of gitaar spelen. En ik was altijd wel opletten van, hé Sadap, ik wil net als hun mooi zingen en spelen. Grote voorbeeld voor mij was ook mijn oom Rob Manga, oom Rob Nanere. En ik zag hem op bruiloften, zelfs op tv. Toen dacht ik, hé Sadap man, gewoon platen, gewoon mixen, overgangen maken, dit is echt te gek. Dus toen dacht ik ook meteen van, hé, ik wil dat ook. Toen werd ik een keertje gebeld door mijn neef, Boon Christian Monoputi. En die had een DJ-set gekocht. En die zei van, hé Ade, kom langs, dan ga ik je leren. En dan kan je gewoon lekker draaien bij mij thuis. Ja, toen echt zoveel draaien. En hij dacht echt van, ja, je hebt sowieso eerder gedraaid. Maar ik had nog nooit gedraaid toen. En ik had meteen die gevoel al. En toen dacht ik van, oké, dit is wel iets wat ik echt moet gaan doen. Hoogtepunten in mijn carrière van optredens. Er zijn zoveel dat ik heb mogen doen. Het was de laatste keer dat ik in Japan was. De hele zaal stond vol.
En het was een soort van boiler room setup was er voor mij gemaakt. Dus er waren echt gewoon heel veel mensen om mij heen. Dus, en het ging helemaal los. Iedereen sprong en schreeuwde dat ik de DJ-boot zo luid moest zetten. Omdat ik dat geschreeuw was, dat was gewoon overheersend. Dus ik had soms gewoon pijn in mijn oren. En omdat die muziek te hard stond en iedereen schreeuwde. Momenten dat het wel ook tegen zat. Ik denk, toen ik het nieuws hoorde, toen de persconferentie er was, dat Rutte zei, nou alles gaat dicht, lockdown. En ik had zoveel tours en zoveel studiosessies en plannen. Alles was gewoon in duigen gevallen. En ik zat echt in een zware dip. Ik heb 2 weken lang geen muziek gemaakt. En dat is heel raar, want ja, muziek is mijn leven, dat is alles. En ja, dat was wel een zwaar moment, even doorbijten. Hoe ga ik om met mijn successen en mijn omgeving? Ja, elke succes die je bereikt is gewoon toch weer een droom die je zelf eigenlijk gewoon waarmaakt. Ik stel altijd doelen en soms klinken ze onmogelijk, maar ik stel ze toch. En dan uiteindelijk, op een of andere manier, heb ik ze altijd mogen behalen. En daar ben ik echt dankbaar voor. En ik vind het zo amazing, maar ik kan er soms niet echt mee omgaan of zo. Dat ik echt heel... ja, dat het gewoon te veel wordt en dan word ik gewoon een soort van emotioneel. Ja, gewoon super dankbaar natuurlijk, man. Echt. Ik kan me geen betere leven wensen. Mijn fanbase ligt eigenlijk wel het grootst in Azië en de Verenigde Staten. Hoe ik het eigenlijk wel in real life heb kunnen meemaken is dat ik bijvoorbeeld in Japan of Korea, als ik in Shibuya of in Itaewon loop in de stad, en dan is het gewoon echt dat mensen gewoon op me afkomen en vragen om handtekening en foto's. Eigenlijk ja, dus de fanbase is wel het grootste in Azië. En als het gaat om luisteraars, dan is Amerika wel het grootste land dat veel naar mij luistert. Het staat namelijk op nummer 1. Hoe ik mijn niveau zo hoog mogelijk houd. Ja, ik heb wel gewoon veel momenten dat ik gewoon zo hard werk. En dat ik dan ook echt merk van oké, mijn batterij die valt ook gewoon een keertje uit. Ik wil niet art gaan rushen. Want ja, anders is het geen art meer als je het gewoon afraffelt, toch? En ik neem echt mijn tijd met muziek. Dat is gewoon zo belangrijk. Turn me up now. Ain't no reason to pretend, trying to get a little clean. Op mijn eerste reis naar Eier. 2010. Het was echt amazing. Ik ben met mijn kaka en papa mama gegaan. En we zijn naar Halmahera en Tanimbar geweest. Tuurlijk is alles speciaal. Maar wat me altijd bij is gebleven dat ik contrabas aan het spelen was met mijn familie. Maar mijn oom die zei van, Marinho, Marimijn. Nou, toen ging ik gewoon zoeken wat ze speelden toch. Dat was echt heel amazing. De verwachtingen van nu en de komende 3 jaar performen echt op nummer 1. Dat gebied is nog heel erg nieuw. Zoveel mogelijke ervaring op mogen doen, lekker veel optreden. En ja, dat zijn de plannen voor eigenlijk de komende 3 jaren wel. De boodschap die ik wil geven aan alle Molukse jongere talenten is, zoals ik eigenlijk al zei, wat zo belangrijk is, never rush art. En laat je door niemand stoppen of wat dan ook. Jangan malu, ga man, let's go, maju. Wat een mooi bericht van Jaël. Nou, we hebben het gehoord, doelen behalen, hard werken, niet stoppen. Een jonge muzikant, zanger. En er zijn er natuurlijk nog veel meer van. Eén daarvan is helaas vandaag verhinderd. Ik kan er niet bij zijn. Maar wij kunnen je wel wat laten zien. Kijk maar mee. Selamat pagi baru bangun keluar tanpa gulung satu. Lihat orang dalam kompleks malam tahu mah bikin apa. Bikin apa. Matahari sutambus bilang saja posisi di mana, posisi di rumah pive ceka agak
dapatin bilang saja. Posisi di mana? Posisi di dalam foto. Tempat tema ada santai di bawah foto. Tangan kiri ada bintang, tangan kanan ada jongkok. Sekarang mau ambil lo silakan tuh mau pi melancong. En niet weg te slaan nu is Benji, die is bij ons. Je gaat iets anders doen dan Arnhemsgewijs, hè? Ja, we gaan... daar gaan we straks nog verder even op in. Maar, Zeker. Nani, Love, we taken over even. Jammer dat je niet kan zijn, maar daar hebben we het zo nog even over. Zeker, ja. En we gaan natuurlijk een klassieker doen van Volunteers. Atsaku. Mooi. Jauh dari pinggirku, aku rasa paling yang sedih. Apalagi dengan namamu, dan rindu dan ingin kembali. Apa diriku kekasih padamu, dan ku sayang dan ku cinta begitu. Melihat dari jauh, oh tanah airku, dengan pasir putihmu, dengan ombak menderu, melihat dari jauh, oh asalku. Apa diriku kekasih padamu, dan ku sayang dan ku cinta begitu. Melihat dari jauh, oh tanah airku, dengan pasir putihmu, dengan ombak menderu, melihat dari jauh, oh atsaku. Mari Benji. Kom erbij. Kom erbij. Yes. Ja. Dankjewel. Ja. Mooi. Waar wij het heel even over willen hebben is over Nani natuurlijk. Ja. Daar wil je iets over kwijt. Ja, dat raakt me wel even, weet je. Ik vind het niet tof. De jongens hebben onderweg hierheen helaas een ongeval gekregen. Ja. En dat is de reden waarom ze hier niet kunnen zijn. Het is best wel jammer. Gelukkig, na de berichten die we hebben gekregen, gaat het goed met ze. Ja. Alleen natuurlijk erg geschokt. En het was ook best wel een behoorlijk heftig ongeval. Dus vanuit deze kant, vanuit ons, als team en crew en band en iedereen... vangen wij dit voor jullie op. En heel veel liefde. En we zijn blij dat jullie gewoon nog er zijn. En jullie gaan nog heel veel mooie muziek maken. Jullie zijn onze toekomstige muzikanten. Ja, juist, ze zijn echt de jeugd. Het is de jeugd en dat is dus waar we het over hebben. Dat zijn bijvoorbeeld de giganten die Amboena heeft natuurlijk al jaren geleden met hiphop de brug al gelegd met
Tanah Air. Ja, en, voor mensen die het niet weten, Ambuena is ook de initiator van Tifa Magazine. Ja, en dus ook nu verantwoordelijk voor vandaag, mede verantwoordelijk. Dat liedje met Onna natuurlijk, ja, inderdaad, Oceanics. Is ook natuurlijk een groep waar we over moeten hebben, maar ja, dat zal straks vast nog wel de tijd voor zijn. Ja. En nee, alleen maar liefde naar jullie toe, jongens. En sterkte. En jammer dat jullie er niet zijn. Ja. Maar daar keek ik ook echt naar uit. Ja. Goed dat je het gezegd hebt in ieder geval even. Ja. Talita. Ja, dan gaan we nu naar een van onze inspirerende artiesten op eigen bodem. En wel Kim Sasabone. De Venga Boys, de World Music Award World's Best Selling Dance Group. Molukse trots Kim heeft bewezen dat je de wereld kunt veroveren met muziek. En in het volgende gesprek die ze had met onze collega Jaina Omarella vertelt ze over haar ervaring als artiest. En over hetgeen wat er allemaal bij komt kijken om succesvol te zijn in de harde wereld van entertainment. Ja, dat is zo lang geleden. 1997. Dat is 24 jaar geleden al. Nou, vroeger hadden we natuurlijk een heel spannend persverhaal ervan gemaakt. Want ja, het feit dat die producer Wessel van Diepen, dat ik die kende uit het nachtleven en mij voor dat project vroeg, dat klinkt natuurlijk niet zo spannend. Dus er werd natuurlijk een heel verhaal verzonnen. Maar de werkelijkheid is dat ik gewoon gevraagd werd. Omdat we elkaar kenden uit het nachtleven. En zo ben ik ingerold. Hoogtepunten, ja, dat zijn er wel heel veel. Natuurlijk al 24 jaar doen we dit. Een tour in Amerika, ergens in 98, dat je in het Chicago Bulls Stadium optreedt en dat iedereen je plaat kent. Ricky Martin, toen de tijd, en NSYNC en Keith Sweat en Christina Aguilera. Dat waren allemaal toen de hitparade, de top 10 zeg maar. En daar stonden wij tussen en dat je dan opkomt en dat al die mensen je nummer kennen, ja. Dat zijn een van de dingen dat vergeet je nooit meer. The spiritual home of popular music. We're at the L2 in Liverpool and oh yeah, it's still number 1. It's the top of the pops. Mijn inspiratie, mijn role models. Zijn dat toch ook wel mijn ouders echt, voor een groot gedeelte. Ook logisch natuurlijk, je ouders zijn de mensen die jou opvoeden en waar je naar opkijkt. Maar de werkethiek van mijn vader, denk ik. Zijn doorzettingsvermogen, zijn ambitie. Maar ook mijn moeder, die hield alle ballen hoog vroeger. Ja, hoe dat is. Ja, op dagelijkse basis sta ik daar natuurlijk niet bij stil. Zeker nu niet, want nu in deze tijd treden we niet op. Vroeger was het natuurlijk wel heel bijzonder dat als je, vooral in landen als Engeland, wij waren heel veel in Londen altijd. Als je dan 's ochtends zo'n kinderprogramma had gedaan en dan gingen wij heel naïef, dachten we dat we dan 's middags dan nog even de stad in konden gaan en lekker naar Topshop. Want dat had je hier nog niet in die tijd. Ja, en dan werden we echt belaagd. Dan was je echt, iedereen kwam op je af en dat ging gewoon niet. En ja, dat waren wel hele heftige tijden. Maar vervolgens, als ik dan de volgende dag weer in Rotterdam thuis naar de Albert Heijn ging, dan was er weer niemand die naar me omkeek, zeg maar. Dus, en dan is het inderdaad schakelen tussen die twee werelden. Ja, maar dat gaat wel vanzelf, want dat ben je gewend. Dat doe je al zo lang. Altijd. Dat is even lekker normaal. Dat is absoluut voorgekomen, ja, tuurlijk. Niet in het privéleven, maar wel als je on tour bent.
En dat je gewoon eventjes op de vingers getikt wordt of zo door mensen van de crew, weet ik veel wat. Als je dan jong bent, je bent 2, 23 en de wereld ligt aan je voeten. Ja, dan denk je wel dat je alles kan maken. Maar ik moet zeggen, als ik naar het verleden kijk en als ik kijk naar andere bands en noem maar op, wij waren toch wel heel braaf hoor. Ja. Dat niveau vasthouden, dat is best wel een ding waar we de laatste jaren veel mee bezig zijn geweest. Als je natuurlijk bekend staat om die band die toen heel veel hits heeft gehad, dan moet je nu ook nog steeds, als je die optredens nog steeds doet, moet je wel zorgen dat je het waarmaakt. Dat je niet die band wordt dat je zegt, oké, dat mensen het zien en dat ze zeggen, ja, nou ja, die waren leuk toen. Wij doen daar heel veel aan door constant die show echt op een high level te houden. Ik ben nog steeds professioneel, alleen ik ben niet meer zo perfectionistisch. Let's do this all together now from the top of your lungs. One more time. Let me hear you. Het geheim van het aanhoudende succes. Nou, dat heb je mooi gezegd. Meerdere generaties. Dat is wel de bottom line, denk ik. De nummers die we hebben gemaakt, die vonden, toen in was, vonden opa en oma eigenlijk ook wel leuk. En papa en mama ook. En de jongere broertjes en zusjes ook. En die nummers die zulke grote hits zijn geworden, zijn een soort, iemand heeft een keer gezegd, dat zijn evergreens. Tijdloos. En dat is het grootste compliment wat je kan krijgen. Want dat betekent dus dat je zo'n breed publiek hebt, dat je overal kan optreden. En dat is dus ook wat we doen. Dat we weer shows in die agenda hebben, is voor ons ieder jaar weer een soort van, ja, ongelooflijk dat het nog zo lang duurt. Dat had niemand kunnen bedenken. Maar we zijn gezegend. Ja, wat zou ik mee kunnen geven aan jongeren? Kijk, wat heel cliché is dat mensen zeggen, je moet hard werken. En met hard werken, dan kom je er wel. Maar je moet ook heel veel geluk hebben. Als hetgene wat jou doet, jou gelukkig maakt, dan moet je daar gewoon aan vasthouden. En vooral niet opgeven omdat iemand anders dat vindt. Ja. Ja, mooi. Super inspirerend ook. En dat is denk ik ook de rode draad van dit programma nu. Is hard werken, doorzetten. En wat Kim nu ook heeft gedaan is dat ze veel reist. Jij hebt ook veel gereisd voor je werk, toch? Dat klopt inderdaad, ja. Ik heb natuurlijk een aantal jaren in theater gestaan als performer, zangeres, artiest. Veel gereisd, ook vooral in Europa. Dus ik herken echt wel een aantal dingen die zij ook vertelt. Het harde werken, van huis, weg zijn. Soms ook niet bij familie kunnen zijn, omdat je zo aan het werk was. Ergens in Berlijn, 4 jaar daar gewoond. Ja. Dat je er eigenlijk wel bij wilde zijn, maar dat kon niet. En dat is natuurlijk ook weer de keerzijde van het vak. Het is het hard werken, maar ook soms dingen laten. Omdat het gewoon bij het vak hoort. Herkennen jullie misschien ook wel, hè? Altijd op reis. Dus ik herken het zeker, heel inspirerend om te zien, inderdaad. Zeker. Dan nu even een korte introductie voordat we live gaan. In de geschiedenis van de Indonesische popmuziek zijn er vele belangrijke Molukse artiesten geweest. Vanaf de jaren 70 tot in de jaren 90 en vanaf toen tot nu zijn Molukse artiesten een belangrijk onderdeel. Legendes als Bob Tutupoli, Broeri Pisolima, Ruth Sahanaya, André Henusa, Harvey Malahelo en Teng Tanamal Melky Guslau. Met hen behoren we al 30 jaar tot de top van zo'n groot continent. Zelfs tot aan Maleisië en Singapore. En natuurlijk onze Glenn Fredly Latuamalo. Hij is legendarisch geworden in de Indonesische muziekscene. Hij staat bekend om zijn R&B-stijl, die hij voor het eerst verkende in de jaren 90. Een tijd waarin R&B geen algemeen bekende genre in Indonesië was. Glenn Fredly heeft sinds zijn eerste studioalbum in 1998 talloze hits uitgebracht. Waaronder January en Salam Bagi Sahabat, die hun populariteit het hele decennium hebben doorstaan. Maar ook een Elo Tahitu, Berry Likumahua en een nieuwe generatie, Prilly Latukonsina, Angel Peters, Mona Tahalea en Young Lex, behoren nu tot de top in Indonesië. Degene die ons daar veel meer over kan vertellen, omdat hij 16 jaar geleden voor de muziek naar Jakarta is verhuisd, is onze eigen Nicky Manaputi. We hebben live verbinding hopelijk met Nicky Manaputi. Hij is een saxofonist
En hij heeft met vele artiesten, zowel in Nederland als in Jakarta en Ambon, samengewerkt. Nicky, ben je daar? Hey! Hallo allemaal! Hallo Nicky, welkom. Welkom hier bij ons in de studio. Hoe gaat het? Ja, heel goed. Na de omstandigheden gaat het heel goed met ons, ja. Ja? Oké. Nou ja, we zijn blij dat we u op deze manier kunnen ontvangen. Ja, leuk man. Had jij altijd al de droom gehad om daar naartoe te gaan? Ja, toen ik heel jong was wilde ik natuurlijk over de hele wereld reizen en alles ontdekken. Ja. Maar eigenlijk sinds mijn eerste trip naar Maluku in 1998 en toen de volgende in 2004, had eigenlijk een knopje bij mij omgezet hierboven. En toen zat de focus eigenlijk alleen maar op Indonesië. Oké. Ja. En je zei net dat het naar omstandigheden goed... heb je het dan over corona? Ja, tuurlijk hè. Corona natuurlijk, waar natuurlijk eigenlijk heel de wereld nou mee zit natuurlijk. Ja. Hè. En hoe is dat dan daar? Ja, kijk, ik leef natuurlijk een leven van bijna misschien 6 tot 10 shows in de week hè. En dan dat valt allemaal weg natuurlijk. Hè. Ja, en Jakarta is nou momenteel ook een totale lockdown. Ja. Voor de tweede keer. Dus ja, even zware tijd. Ja. Ja. Oké, en ja, wat ik nog wilde vragen is, wat zou je jongeren willen adviseren die hun dromen najagen? Jij bent natuurlijk 6 jaar geleden daar naartoe gegaan. Ja. Ik denk dat we nu op een punt zijn dat jongeren dit ook willen doen. Wat kan je hen adviseren? Ja, en nou eigenlijk ook precies hetzelfde wat JL net ook zei, weet je wel, van ja, de jongeren jullie moeten het eigenlijk gewoon doen, hè. Gewoon de stoute schoenen aantrekken en gewoon dingen gaan ondernemen. Ja, jangan malu-malu, want ja, ik ben zelf geboren getogen op Kamp Lunetto in Vught, wat natuurlijk echt een hechte gemeenschap is. En om daar natuurlijk uit te stappen en de wijde wereld in te gaan, ja, dan moest ik wel even gewoon door gaan zetten en gewoon heel veel in mezelf geloven. Dus dan moet je het ook gewoon doen. Gewoon dingen ondernemen en gewoon doen. Ja, jij bent daar natuurlijk ook een heel mooi voorbeeld van. Ik ken jou ook nog vanuit Nederland, dat we in Amsterdam allemaal jam sessies. Jij was daar altijd bij. Ja, en dat is ook wel mooi om te zien, om te horen dat je inderdaad wat je zegt gewoon doen. Jij bent zo'n mooi voorbeeld. Jij bent gegaan. Uiteindelijk denk ik door spelen, netwerken daar in Jakarta terechtgekomen bij een meest succesvolle artiest, Glenn Fredly, die er helaas niet meer is. Dus precies, dat is. Kun je ons een beetje meenemen dan, Nicky, hoe dat dan ging? Je bent daar naartoe gegaan. Speelde je al voorheen? Had je al die contacten, netwerken? Neem ons mee. Nee, helemaal niet. Ik was 27 jaar. Ik had net een periode van 3 jaar toeren gehad met Do van Heaven. Ja. En ik wilde gewoon anders. Ik wilde wat anders. Ik wilde ontdekken. En in december 2004 gingen we met heel de familie naar Maluku. In januari 2005 kwam ik terug in Holland en ik was helemaal een beetje de weg kwijt in Holland. Want ik wist niet meer, ja. Ik bedoel, we komen net 2 maanden van Maluku en ik sta nu weer in Nederland. Maar mijn gevoel die ligt daar in Indonesië. Ja. Heel veel gepraat met mijn ouders natuurlijk. Wat zijn de keuzes die ik kan maken? Wat ligt er open? Maar ja, Ambon was in die tijd toen eigenlijk geen optie. Omdat ja, er is helemaal geen, toen in die tijden was er helemaal geen muziekindustrie eigenlijk op Ambon. Toen had ik eigenlijk voor mezelf besloten, ik ga gewoon naar Jakarta. En dat was in een tijd natuurlijk in 2005, ja, toen was er nog geen Facebook, geen Instagram en geen WhatsApp. Dus het was alleen maar eigenlijk door googlen. Ja, Google was toen ook allemaal maar net dus uit van de boeken en van foto's van mijn familie, gewoon ontdekken. Ja. En toen dacht ik bij mezelf, nou, ik ga gewoon naar Jakarta en ik kijk wel, ik zie wel. Ja. Mooi. Spelen en uiteindelijk heel succesvol ook in Jakarta. Mooi om te horen, Nicky. Ja, we hadden eigenlijk gewoon echt een passie en echt mijn liefde. Maar wat ik heel leuk vind is dat ik ook van JL natuurlijk hoorde en van Kim en ook van jou natuurlijk en van Benji, dat we eigenlijk allemaal dezelfde dingen meemaken. Ja. Van dat reizen en ik dacht altijd alleen van, ik ben dit gevoel wat ik hier meemaak, dat ben alleen ik die dat gevoel van doorzetten. Je kan je familie soms niet ontmoeten. Ik heb 16 kerst en nieuwjaar heb ik
niet met familie kunnen doen, weet je wel. En je reist veel, ik ben altijd weg van mijn familie en van mijn vrienden in Holland. Maar ik dacht altijd van, dat is mijn eigen wereldje. Maar als je dan iedereen ook zo hoort, dan denk ik van nou, eigenlijk wel mooi om te horen. Top dat we allemaal dezelfde dingen eigenlijk meemaken in ons leven als muzikant, als artiest zijn. Zeker. Top. Zeker. Ja. Ja, mooie woorden. En je hebt ook een reportage voor ons gemaakt met Messi La Tucancina. Kan je daar iets over meer over vertellen? Ja, nou, Meis La Tucancina, sorry. Die komt van Pailao, van de kampong Pailao op Haruku. Ja. En Meis is eigenlijk een jongen die echt van de kampong komt. Met helemaal niks, met zero is hij eigenlijk... heeft hij gewoon een tas gepakt en naar Jakarta gegaan. En zijn idee was gewoon zijn passie was gewoon in de mode te werken in Jakarta. En dan heeft hij gewoon maandenlang in de lobby van mode-agencies gestaan. En hij heeft voor de deur geslapen. Wow. Hij heeft bij de grote nationale tv's heeft hij daar staan smeken, brieven inleveren. Maar het lukte allemaal niet. En nu is hij 5 jaar in Jakarta en hij is nu een van de grootste stylisten, top, hoe zeg je dat, die jongen die modellen aankleedt, zo'n stylist. En hij zit nu in de top van Indonesië. Mooi. Dus weet je, en toen ik dat verhaal van hem hoorde, was ook echt, toen keek ik ook weer terug naar mezelf. Ja, eigenlijk maken we ook weer hetzelfde mee. Ja. Alleen hij dan vanuit Maluku naar Jakarta. Mm-hmm. Maar de stap die we hebben ondernomen is eigenlijk precies hetzelfde. De verschil is alleen de afstand. Ja. Nou ja, hartstikke bedankt in ieder geval voor je bijdrage. We gaan nu naar je reportage kijken. Yes. Dankjewel. Top. Hallo allemaal daar in Nederland. Mijn naam is Nicky Mandeputi. Ik ben saxofonist van beroep. A.k.a. Sex Attack. Ik ben geboren en getogen in Vught in Holland en ik woon nu al 16 jaar in Jakarta, Indonesië. Halo Basudara semua, beta Messi La Tucancina, asal dari Kampung Pelau, Pulau Haruku. Saat ini beta sudah 8 tahun merantau di Jakarta dan saat ini juga beta bekerja di salah satu TV swasta di Indonesia yaitu Trans TV sebagai fashion stylist. Bung salah satu anak muda Maluku dari Belanda yang sangat sukses di ibu kota. Seberapa bangganya sih Bung terlahir sebagai anak Maluku? Als Molukse jongen uit Nederland om hier natuurlijk aan de top te staan in de muziekindustrie in Indonesië, heb ik eigenlijk nooit voor mezelf over nagedacht hoe het ga doen. Ik heb het gewoon gedaan. En dat was door discipline, door motivatie en gewoon in mezelf blijven geloven. Kijk, als het me niet was gelukt, dan was ik gewoon met de volgende vliegtuig teruggestapt naar Holland en zat ik weer bij papa en mama. Maar het heeft goed uitgepakt. Tapi Meis sebagai anak Maluku ya, dari Kampung Pelau di Haruku, Ale bisa jadi succesvol di Jakarta ya. Menurut beta Ale tuh upcoming stylist ya yang juga terkenal dan kerja juga di major big TV station Trans TV. Menurut Meis bagaimana sebagai anak Maluku ya? Seperti yang Bung juga bilang, maksudnya bangga terhadap orang tua, bangga terhadap opa-oma itu. Sebagai anak Maluku yang memang Katon dibesarkan agak keras dari keluarga, karena saat di Ambon, budaya dan Katon memperlakukan orang tua, par Katon tuh maksudnya bukan kayak orang-orang Jawa di sini, mungkin dong masih sio-sio dompung anak. Dan orang Maluku itu proudnya tinggi tuh, Ale tahu sendiri lah. Selalu bikin baik dimanapun dan siapapun. Ya. Khususnya untuk anak Maluku yang ada di Maluku maupun Belanda maupun dimanapun, selalu bikin baik di mana saja Katon berada. Karena Katon sin tahu yang Katon bikin baik pak orang ini itu nanti dia yang duduk buka rezeki par Katon di sana, di sana dan di sana. Ik weet dat er heel veel talentvolle Molukse jongeren in Nederland zijn. Je moet gewoon achter staan wat je doet en je moet je eigen identiteit gaan zoeken waar je het sterkst in bent. En daar moet je het uiterste eruit halen. Ja, ik kan alleen maar zeggen, jullie moeten het gewoon doen. Jullie hebben niks te verliezen in het leven. Ja, we zijn nu bijna aan het einde gekomen van deze editie van Betta Dicini. Maar niet voordat deze twee heren iets gaan vertellen, neem ik aan. Henry en Amboena. Amboena van TIFA en Henry van het Molukse Historisch Museum. Ja. Ik ga jou gewoon even het woord geven. Mag ik dat zo doen? Nou ja, ik kan alleen maar zeggen dat we in onze samenwerking dat we gewoon enorm trots kunnen zijn op deze uitzending. Ja. Want muziek, stand-up comedy, we hebben en straks, ik ruik, als je thuis bent en je ruikt dit, dan denk je van oké, ik sta volgens mij ergens in de keuken in de Molukse wijk of zo. Ja, klopt. Maar met de muziek erbij, ik denk dat we gewoon
gezamenlijke mooie uitzending hebben gehad. Ja. Waarin we gewoon dieper ingaan op wat muziek met ons doet. Ja. En ja, ik ben gewoon enorm trots. Trots? Ik hoop mijn collega ook. Ja, ik heb eigenlijk ook niet zoveel te zeggen. Ik denk dat iedereen al hun zegje heeft gedaan. Ja. Wat ik eigenlijk ook wilde zeggen al 10 jaar lang eigenlijk, dat ik Tifa doe. Ja, want hoe lang ben je nu bezig met Tifa? 10 jaar. 10 jaar. Ja, ja. En wat was jouw begingedachte van Tifa? Dit echt. Dus ik heb eigenlijk niks te zeggen. Dit is gewoon wat het moet zijn. Ja. En ik denk dat dit een goed begin is voor de toekomst. Voor de gevestigde namen, maar ook voor de talenten. Ja. Ja. Voor de jongeren die ook heel graag ergens willen komen. Ja. Met muziek of wat het ook is, weet je. Die brug is er, we moeten gewoon erover blijven lopen. Ja. Dat is het idee. Mooi gezegd. Mooi gezegd. Nou ja, concluderend kunnen we dus ook zeggen dat de Molukse muzikant divers is. Het lijkt alsof het in de genen zit van het volk om je muzikaal te uiten. En dat die muziek een verbindende factor heeft. Het opent deuren, niet alleen in Maluku zelf, maar over de gehele wereld. Maak je op naar de toekomst, zou ik zeggen. Zeker. Ja? Ja, heel fijn om hier aanwezig te mogen zijn. Ook dat we dit samen hebben mogen doen. Ja. En waar we het ook over hadden, hè, genieten. Nou, we hebben veel gezien, dat doen we met muziek. Entertainment, alles is voorbij gekomen. Eten, ik zie dat ze heel erg druk zijn met het klaarmaken van. Ja, daarom. Jaina, dat mag natuurlijk... Kijk hè, eens. dat moet natuurlijk een podium krijgen, Jaina. Laat eens even zien. Wat voor lekkers. Lekker. Nou ja, dit is gewoon nasi kuning, ikan rica-rica, sate ayam, daging smoor en sayur campur. Ja. Oh, lekker. Dankjewel, dankjewel. Ik weet niet of kunnen jullie dit zien ook? Kijk, zo prachtig is het opgemaakt. Kunnen we het waarschijnlijk wel zien, maar niet ruiken. Niet ruiken, ja, dat is jammer. Zo, dank u wel, dank u wel. Makan en tangan ook, hè? Makan en tangan? Yes. Ja. Voordat we gaan eten wil ik nog wel jullie ook bedanken. Want kijk, we zitten gewoon in een room met, ook aan deze tafel, gewoon met allemaal kanonnen. Benji, Jessica. Ik vond het heel apart om ons twee gewoon weer te zien. Want we hebben natuurlijk lang niet meer gespeeld. En dan om jezelf te zien. En volgens mij hadden wij het net over, Jessica. Hoe is het dan om jezelf zo te zien? Ja, hoe ik het vind om ja, mezelf? Ja. Ik vind altijd even, je moet altijd even ergens doorheen. Ja. Dus meestal wacht ik ook even met iets terugkijken. Dus dan denk ik van, ik probeer het gewoon te ervaren. En dan op een gegeven moment denk ik van, nou ben ik wel klaar om iets terug te kijken. En dan vaak denk ik wel van, Maar ik vind mezelf terugkijken pratend. Ik krijg vreselijk. Stil maar. Er komt een documentaire van jou uit, toch? Er is nu een camera. Het wordt nu gefilmd, inderdaad. Ja, we zijn al een tijd bezig. Dus de plaatopname, en het gaat over Lagu Lagu, dat ik daarmee bezig ben. Ja. Maar ik word dus gevolgd. En dit is nog ongoing. Dus, maar ik zal jullie allemaal kapot spammen. Als het Wanneer komt het uit? Heb je al Nee. Spannend. Spannend, hè? Maar wij hadden het ook, hè? Wij hadden heel lang onze dvd's hadden we ook niet teruggekeken. Klopt. Het is heel moeilijk om naar onszelf te kijken. En toen werden we uitgenodigd in Deventer, dat weet ik nog heel goed. Ja. En toen moesten we daar zo zitten. En toen moesten wij 1,5 uur naar onszelf kijken. Dat is ook raar. Ja, dat was apart, maar was wel leuk. Ja, dat is ook leuk. En dan maakten we, zeg maar, kwam er een grap. En dan keken al die mensen ook naar ons zo van... en dan zaten we echt zo... Ja. Ja, dat is wel apart. En jij? Want jij gaat nog iets doen ook in het theater? Waar kunnen we je weer Wanneer zien? kunnen we jou zien? Ja, zo lang natuurlijk. stilgezeten, Door de corona natuurlijk kon ik heel lang niet spelen. Maar ik heb goed nieuws. 19 september sta ik in een grote zaal, Theater Zuidplein. En de eerste week van augustus begint de kaartverkoop. Dus I keep you posted via Instagram en social media. Dan kan je mij volgen. Joshua Timicela. Dus er wordt weer totaal iets nieuws. En, ik wil ook nog wat melden. In november kom ik dus met iets totaal nieuws, wat ik nog nooit heb gedaan. In theater? Nee, niet in theater. Een nieuwe kunstvorm. Dus ik heb geschilderd, ik heb in films gespeeld. Dus nou totaal iets nieuws. Okay. En ik ga jullie ook geen tip geven. Ik ga alleen zeggen dat het 90.000 woorden heeft. Oké. Het is heel cryptisch, want ik ga nu al van alles denken. Nou, spannend. Houden we in de gaten. Ja, dus... En dit is eigenlijk, even op terugkomen, hè, dit is toch eigenlijk hoe het gaat. Kijk, ik krijg hier... Ze zijn al muziek aan het spelen. Ja. Pesta, feesten.
eten. Makan. Het is Ja. zo lang stil geweest rondom corona, maar dit voelt toch ook even alsof er nu... Alsof er gewoon even een feestje begint. Dus, Zeker. Daarom moeten we genieten, want misschien morgen weer lockdown, toch? Dus laten we nu gewoon lekker eten. We weten het niet. Laten we nu gaan eten. Ja, toch? Laten we gewoon lekker gaan eten. Terima kasih banyak-banyak. Bitter di Sini staat weer als een huis. Oh ja, en wanneer is de volgende? Kan je ons iets meer De vertellen? volgende gaat in september plaatsvinden. Ja. In de tussentijd werken we ook aan een Molukse monument. Dat doen we samen met Stichting Landelijk Molukse Monument. Dus dat gaat ook gewoon door en daar gaan we nog heel veel aandacht aan besteden. We gaan samenwerken met Bahasa Basudara, daar gaan we mee samenwerken. Dat is ook een taalproject. Heel veel dingen die we nog vanuit het museum gaan doen. En aan het eind van het jaar dan gaan we het weer afsluiten. En dan hoogstwaarschijnlijk weer met de collega's van Kiva. En dan hebben we het herdenkingsjaar gehad, maar we gaan gewoon door. De agenda staat vol. Molukkers zijn gewoon hier, here to stay. En als we gaan, dan kiezen ze And ons we eigen never pad. go away. Ja, en als we gaan, dan kiezen we ons eigen pad. Maar Bitter di Sini is nu wat staat. Mooi. Aku makan, hè? Jo, oké. Lieve mensen, iedereen thuis ook bedankt voor het kijken. Bitter di Sini, de 3e editie. Ja. Wij gaan lekker eten. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Dank jullie wel. Doeg. Jessica, wil jij even voor ons samen met ons Goyang zingen? Je gaat eerst zingen en dan ga je eten. Goyang, goyang badan, goyang pinggang, segoyang segoyang badan, manise. Dansa, atur langkah, rata-rata, dansa bahasa putar, manise. Jarum menari